Felicitaties naar Emmen. Waardoor verliezen jullie vandaag van die ploeg? Nou, ik denk dat vooral vandaag de eerste helft dat het bij ons heel zwak was. We wilden de lijn doortrekken van de Graafschap, stond de organisatie goed. Nou, vandaag niet in de eerste helft. En dat resulteerde al in een achterstand in de eerste helft. En in de tweede helft hebben we een aantal omzettingen gedaan. Maar we begonnen natuurlijk ook aan die tweede helft heel slecht. Penalty was het meteen. En daarna werd het wel een echte wedstrijd. Maar ik moet wel eerlijk zeggen dat Emmen op 0-2 ook een paar goede kansen heeft gehad. Naarmate die tweede helft vorderde, kwamen we goed zelf terug in de wedstrijd. En dat resulteerde dan nog in de goal. En ja, in die eindfase kun je hem ook nog 2-2 maken. Maar eigenlijk was het in de eerste helft natuurlijk wat bepalend was voor de wedstrijd. Ga je hier dan toch ook weer twijfelen aan de vastigheden die je wil inbouwen, aan de vaste formatie? Ja, die play-offs komen nu heel dichtbij. Ja. Moet je nu dan toch weer gaan wisselen aan de hand hiervan? Nou, we willen niet te veel wisselen. We hebben gezien, waardoor we ook met hetzelfde elftal wel de organisatie wel enigszins wat beter kunnen krijgen. Dus dat is wel weer heel belangrijk geweest vandaag. Ja, en we hebben ook dingen gezien waarvan we zeggen van nou, in een aantal situaties, die tweede helft, ja, moeten we gewoon Dennis de rust bewaren, moeten we zelf wel 2-3 goals maken. Nu hadden wij de analyse van Cor Pot, die is ook bij ons te gast in FC Rijnmond vandaag. En die zei, het lijkt wel alsof de spelers van Sparta zonder gedachte, zonder bedoeling aan het spelen zijn. Kan je in ieder geval begrijpen, want natuurlijk geven ze een opdracht mee, maar kun je in ieder geval begrijpen hoe dat overkomt op de mensen op de tribune? Begrijp ik ook wel van Cor Pot. Maar hij moet ook weten, hij loopt ook al heel lang mee, hè, als het vertrouwen niet zo groot is. Ik vind bij Sparta zelfs dat we heel gedetailleerd, hoe gek het ook klinkt, hè, maar we zien de wedstrijden, we laten de beelden zien, we zeggen waar we onze kansen zijn. Ik heb nog nooit zo gedetailleerd ergens kunnen werken. En alles wat dat lijkt het vanaf de zijkant. Hè. En als je op de tribune zit, ik analyseer ook al een aantal jaren wedstrijden dat ik denk van jeetje, hoe kan dat nou? Nou word ik er zelf mee geconfronteerd. We hebben toch een aantal spelers die gepokt en gemazeld zijn. En toch krijgen we het bij het met z'n allen in een aantal situaties niet voor elkaar. Heel vreemd. Ja. Wat is, kun je wel uitleggen wat die gedachte en het strijdplan dan is? Nou, we hebben een plan van aanpak bij balbezit. En we hebben een plan van aanpak bij balverlies. Hè, als we de bal kwijtraken. We hebben gezien dat we moeite hadden met de middenvelders van Emmen. Emmen was een ploeg die normaal gesproken heel snel doordekte en heel opportunistisch speelde. En nu de laatste wedstrijden willen ze veel meer via het middenveld. Nou, daar hadden we eerst zelf problemen mee. Ik vond dat wij toen eigenlijk twee vrije mensen hadden, dus je kwam eigenlijk mensen tekort. Bij het balbezitverhaal is het zo dat we heel veel willen dat Hoessein Dogan vandaag voor de verdediging of Jeremy de Nooy in de tweede helft voor de verdediging belangrijk wordt. Dus dat zijn de accenten die we dan leggen. Ja. En in de wedstrijd zijn dat de dingen die er niet altijd uitkomen. De laatste thuiswedstrijd van de reguliere competitie. Geen enkele thuiswedstrijd gewonnen voordat je nu de play-offs ingaat. Is het nu echt alleen nog maar hoop richting die play-offs? Of heb je nog daadwerkelijk iets van vertrouwen waardoor het zou kunnen lukken? Ja, het is een hele andere competitie weer. Je begint allemaal op nul. Het is een wedstrijd alles of niks. Twee wedstrijden, knock-out. En we hebben zoveel al meegemaakt dat we er al alles op alles zetten om dan toch te stunten. Dus dat is het wat ik de jongens voorhoud. En zo zitten volgens mij de jongens ook in het verhaal.